ben je aan het doen? Mag jij sturen? Mag jij ze straks ook nog sturen? Ja, ik ga alleen in sturen. Oh, het gaat zo schoon. Nou, sterft helemaal. Ja, dan gaan we best wel hard. Oh, die daan gaat veel te hard. Nee, niet even om het bochtje, want als er politie is om het bochtje, dan hang ik. Ik wil even. Ho, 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 ho. Woe! Zo, dat was het. Anders, ik doe het in mijn broek voor keuring. Zag je met veel mensen, als ik hem dan trim, dan komt hij op een gegeven moment in plan E, hè?